Limburg zijn we trots en fier omdat we de prestaties hebben die we kunnen laten zien. Dat we niet denken vanuit ons eigen hokje, maar vanuit vertrouwen kleine stapjes zetten om te verbinden. Dus de partnership is vanuit een inhoudelijke verbinding zoeken naar de regionale behoeften. En volgens mij is Limburg daar de meest ideale provincie voor om die betrouwbaarheid en die langdurigheid om die vorm te geven. Ik denk dat het moet komen van ondernemerschap. Mensen die voor eigen rekening en risico hun nek uitsteken en een bepaalde dingen van de grond proberen te helpen. Stap in een vliegtuig en reis veel, ga kijken hoe anderen het doen en durf daar ook te vertellen wat jij doet. Dan zou ik zeggen, verdiep je eens in de leefwereld van jongeren. Vallen en opstaan. In ieder geval val ervoor gaan, je valt, je staat op en je gaat door. Begin juist eens met waar je trots op bent, wat goed gaat in een bedrijf of wat goed gaat in de samenleving. En dan krijg je er veel meer vaart in. Dankjewel.